De man zit zo'n 2 weken vast. Op zijn computer is naast de eigen makkerfoto's ook porno voen. We hebben een melding gekregen van een huid die van een zoon jet hier dat er vernomen hier dat er mogelijk hier maar een mobiel een foto namen hier. Nou, vervolgens ben wij maar die verdachte ben we naar Thailand, hebben spullen in beslag genomen, onder andere een mobiel en een computer en zij is de zaak controle inkomen. Uit verschillende bronnen hebben wij dat de man les houdt op de Van Kleffenskwallen op het Jereveen, in groep 5. En hij is ook actief hier op sportclub De Jouwer. Hier houdt hij trainingen on D1. De man is zelf al jarenlang lid van de vereniging en hij wordt omschreven als iemand die het erg op hemzelf is. De laatste weken wie hij al net meer bij de club te vinden. Hij zou om training tactische redenen op non-actief steld wezen. Het ministerie wil nog net de volle kwiet door de zaak. De ouders worden joen in een slettengeerkomst de eerst op de hichte bracht. Later wordt meer bekend maken over hoe lang hij al ben op een foto zette, hoeveel slachtoffers er binnen en wat hij met de foto's die. Het ministerie gaat ervan uit dat de man geen band misbruikt had. Dat is toch wel een van de belangrijkste dingen. Tot op dit moment is geen sprake van fysiek misbruik. Tot op dit moment, want het is nog net duidelijk. Nee, we zijn nog met het onderzoek bezig. We zijn al behoorlijk op waai. En dat is op dit moment dan geen enkele reden om dat ik te vermoeden. Of de man onderdeel is van een bennenporno-netwerk wordt nog onderzocht. De man moet morgen voor de rietskamer van de rechtbank komen. De rechter bepaalt dan of zijn voorarrest verlengd wordt.